22e zondag door het jaar. De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. Eens kwamen de Farizeeën en enkele schriftgeleerden uit Jeruzalem bij Jezus tezamen en ze zagen dat sommigen van zijn leerlingen met onreine, dat wil zeggen ongewassen handen aten. De Farizeeën immers en al de Joden eten niet zonder eerst de vingertoppen gewassen te hebben, daar ze vasthouden aan de overlevering van de voorvaderen. Komen ze van de markt, dan eten ze niet voordat ze zich gereinigd hebben. Zo zijn er nog vele dingen waaraan ze bij overlevering vasthouden. Het afwassen van bekers, kruiken en koperen vaatwerk. Daarom stelden de Farizeeën en de schriftgeleerden hem de vraag: waarom gedragen uw leerlingen zich niet volgens de overlevering van de voorvaderen, maar eten ze met onreine handen? Hij antwoordde hun: hoe juist heeft Jesaja over u huichelaars geprofeteerd. Zo staat er geschreven: dit volk eert mij met de lippen, maar hun hart is ver van mij. Ze eren mij, maar zonder zin. En mensenwet is wat ze leren. Gij laat het gebod van God varen en houdt vast aan de overlevering van mensen. Daarop riep hij het volk weer bij zich en sprak tot hen: luistert allen naar mij en wilt verstaan. Niets kan de mens bezoedelen wat van buitenaf in hem komt. Maar wat uit de mens komt, dat bezoedelt de mens. Want uit het binnenste, uit het hart van de mensen, komen boze gedachten, ontucht, diefstal, moord, echtbreuk, hebzucht, kwaadaardigheid, bedrog, losbandigheid, afgunst, godlastering, trots, lichtzinnigheid. Al die slechte dingen komen uit het binnenste en bezoedelen de mens. Woord van de Heer, wij danken God. Is de koffie met liefde gemaakt? Deze ludieke vraag werd in een van de parochies voorafgaand aan de kerkbestuursvergadering meer dan eens gesteld. Is de koffie met liefde gemaakt? Zo niet, dan heeft die koffie misschien niet letterlijk, maar dan toch zeker figuurlijk een bijsmaak. Dit voorbeeld bevat een waarheid, een waarschuwende boodschap, die mag gelden voor heel wat aspecten van ons leven. Vandaag bijvoorbeeld gaat het in de lezingen over wetten. De wetten worden het gemakkelijkst nageleefd als je er met hart en ziel achter staat. Zo kun je binnen de samenleving met wetten proberen heel wat te regelen en te organiseren. Verkeersregels, sociale bijstand, verzekeringen, opdat ieder mens waardig en veilig kan leven. Worden die regels echter minimalistisch of met tegenzin uitgevoerd, zonder dat het ons hart raakt, dan heb je een probleem. De kans is vervolgens groot dat de vruchtbaarheid van dergelijke regels en wetten ver achterblijft bij wat men ervan had mogen verwachten. Is de koffie met liefde gezet of vandaag worden wetten met liefde nageleefd? We horen namelijk in de eerste lezing een lofzang op de wet. En dan niet zomaar een wet. Nee, het gaat hier om de wet van God. Er staat daar letterlijk: onderhoud deze wet van God, want daaruit zal voor de volkeren uw wijsheid en inzicht blijken. Is de koffie met liefde gezet? Is de wet met liefde en vanuit het hart onderhouden? Jesaja zegt, wanneer het over het onderhouden van Gods wet gaat, helaas soms het volgende: dit volk eert mij met de lippen, maar hun hart is ver van mij. Is dit ook niet het probleem dat ons mensen van vandaag parten speelt? Kijk bijvoorbeeld naar de wetten die streven naar sociale zekerheid voor iedereen, ook voor zieken, werkelozen en oude mensen. Er wordt hier heel wat bedrogen en afgelogen. Wetten moeten om die reden telkens opnieuw worden aangescherpt of zelfs afgeschaft. Het wordt allemaal te duur als mensen zich niet aan de wet houden.
En de farizeeën en schriftgeleerden doen hetzelfde. Iedereen probeert de wet in zijn voordeel om te buigen. Dat doet Jezus dan ook uitroepen: gij laat het gebod van God varen en houdt vast aan de overtuiging van mensen. Wat is nu Jezus' opvatting over de wet? Eén ding is zeker, het opheffen van wetten ziet hij niet als oplossing om over de overtredingen maar te zwijgen. Vraagt iemand dus, wat moet ik doen om een goed christen te zijn? Het antwoord is eenvoudig: onderhoud de geboden, houd je aan de wet. Maar dan gaat Jezus een wezenlijke stap verder. Hoe onderhoud ik de wet? Christen zijn heeft immers alles te maken met ons hart. Niet wat van buiten komt bezoedelt de mens, nee, het echte kwaad ontspringt aan ons hart. En om die reden dient het onderhouden van de geboden bij ons hart te beginnen. Is de koffie met liefde gemaakt? Jacobus formuleert het als volgt: neemt met zachtmoedigheid het woord van God aan, dat in u werd geplant en dat de kracht bezit uw zielen te redden. Paulus omschrijft de christelijke omgang met de wet als volgt: niet ik kan het, ik ben maar zwak. Jezus wil en kan in mij volbrengen wat ik uit mijn eigen kracht niet kan. Open dus je hart voor hem. Voor een christen betekent een goed leven dat God in mij de ruimte krijgt. Sinds de dag van het doopsel is Jezus ons leven binnengetreden. Hij wil in ons volbrengen waartoe wij uit eigen kracht onvoldoende in staat zijn. Als ik hem de ruimte geef, zorgt hij ervoor dat ik de koffie van een goed christelijk leven met liefde maak. Er zullen nog heel wat nieuwe wetten gemaakt worden. En dat alles zal nodig zijn om ook in de toekomst de orde te handhaven. De oplossing echter van Gods wegen begint in ons hart. Neem dan ook met zachtmoedigheid Gods wet aan, die reeds in ons werd geplant. Laat Jezus in ons de wet tot vervulling brengen. Dan zullen wij in navolging van de lezingen vol overtuiging de lof steken op Gods wet. Amen.